Het is 1989. Het is het jaar dat de Moorden van Berlijn valt, heel Nederland permanent draagt en Salman Rushdie zijn duivelsversen schroot. Maar het is ook het jaar van Wobbe van Seijen. Van Seijen exploiteert in 1989 een Lieds-platenlabel en is eigenaar van de renommeerde platenzaak Bij de Put in Ljouwt. Even wordt er in maart Wraadnijs, wat er als eerste het nijste album van Madonna, Like a Prayer, in handen krijgt. Madonna's roem is op dat stuit op haar hichtepunt. De Amerikaanse en Europese muziekbusiness trekt het heel oer haar toeren van de Wraadprimeur van Seijen. Kan je je voorstellen? Zo'n Lietse boerenjongetje uit Friesland die op een gegeven ogenblik een gedeelte van de Wraad op de kop zet. Maar de sfeer bleef net lang vrolijk. Want Madonna's platenmaatschappij en een frisdrankgigant hebben miljoenen in de Like a Prayer campagne geïnvesteerd. Woestbezen had dat Lietse platenbaas Kutljouwt een week voordat het album Worldwide lanceren werd stil, goeie sier makkert bij zijn vangst op radio en televisie. Dat vreeg het om maatregels. Wilfred de Jong is in 1989 discjockey en haatredacteur bij Aquarius, de lokale omroep in Ljouwt. Hij krijgt Madonna's Like a Prayer van Wobbe van Seijen via in handen spelen. Van Seijen had dan al bezocht Amerikaanse radiostations te interesseren voor de primeur, maar die waren het net om. Uiteindelijk beziekt hij dan maar bij Aquarius. Wilfred de Jong weet net wat hij ervan jou had en beziekt het verhaal te checken. We hebben eerst een paar radiostations gebeld. Veronica, NCRV. Nou ja, gewoon een aantal stations die zeiden, nee hoor, onmogelijk, die is nog niet uit, die heeft u niet. Maar de NCRV die werd nieuwsgierig. Die dacht van, nou, stel dat het wel zo is. Eigenlijk komt hij pas over een week uit de fabriek in Amerika. Maar vandaag was hij al in Nederland op de radio te horen. Rara, hoe kan dat? Wij hebben een absolute wereldprimeur voor je. Want hier is hij, de nieuwe cd van Madonna. We hebben hem gekregen van een jongen uit Leeuwarden. Dat werd toen live uitzonden op Radio 3, Hilversum 3. En toen barstte de bom los, want toen bleek het wel degelijk Madonna te wezen. En toen had ik binnen no time de platenmaatschappij aan de telefoon. En niet alleen de platenmaatschappij, journalisten, radiostations, televisie. Platbelt, helemaal. Ik had één interview nog niet gegeven of verteld hoe het zat. Of de volgende hing alweer in de lijn. Hey, hoi. Van Seijen zijn missie is slagen. Hij weet nou nog correct in zijn nieuwe platenzaak onder vaststreek te vertellen waarom het zo fantastisch vond om zijn hak te zetten. En zo weer de reclamecampagne. Het weer de grootste reclamecampagne op dit ogenblik die ooit voert weer door een platenmaatschappij in het Wraad. En ja, in feite word je dan oerspoeld door al die reclame dingen als ja, er is zo'n top 10 hits erop. Het is een miljoenencampagne. En ja, op een gegeven moment denk ik, waar gaat het nou in feite om? Gaat het nou in feite om de muziek van het hart of om de commerciële opgeklopperij van de holle? En maandagsmorgens kreeg ik een telefoontje van een advocaat. Hij zei, meneer de Jong, hij zei, u bent thuis, dat is mooi, want er is een dwangbevel naar u onderweg. Nou, dat was natuurlijk een hele domme set. Want ik denk, oh, dit is mooi, er komt een dwangbevel aan, daar moet ik voor tekenen. Ik ben er niet, ik ben de deur uitgegaan. Ik had al een paar keer aangekondigd dat ik de cd niet thuis had. Ik had hem wel thuis, maar ik denk, oh jee, als ik zeg dat ik hem thuis heb, dan weet ik niet wat voor gespuis er op me afkomt om dat ding misschien proberen van me afhandig te maken. Welkom bij Aquarius. En die maandagsavonds hebben we dan ook draait. Er zijn een paar mensen van de platenmaatschappij bijkomen. Hebben nog een poging ondernomen of we toch niet wouden laten. Maar we hebben draait in stukjes. Ja, en daar ging de campagne. Die was in één keer naar de kloten. En toen kwamen er twee mensen van WEA, de platenmaatschappij. Twee platenbonden. Twee platenbonden om dus het materiaal waarom te helpen en weer de kort. En, maar gelukkig weer de gebroeders Anker weer erbij. En ik denk van, busgek, hé, wat heb ik met die lui, bij die lui te meisje geweest? Ik jou die cd's, jou die dus die waren poer lullig en die moesten dus waarom naar Hilversum daar, dus zonder cd's. Maar die eerst echt op dat moment die cd's op? Absoluut, en nou ja, mij echt bij bruut geweld
echt mijn bruutgeweld. Ja. Echt op een lief op me geven ook. Veel ver had hij die cd en dat soort dingen. Maar ja, was ik net helemaal gek natuurlijk. Dus we waren hier tot een pleert net direct bij komen. Deze nieuwste cd van Madonna is tienduizenden guldens waard. Gisteren beleefde Radio Aquarius in Leeuwarden zijn wereldprimeur met 1 uur lang muziek van de nieuwste cd van Madonna. De platenmaatschappij die Madonna in Nederland vertegenwoordigt is des duivels hierover en dreigt iedereen die ook maar iets uitzendt van deze cd met een kort geding. Ik denk dat de lont nu ongeveer op een bepaald punt is gearriveerd. En ik denk wanneer het materiaal in het buitenland via onze kanaal op een markt gaat komen of via de radiostations gaat komen, dat er nog veel meer gaat gebeuren. Van Sijens worden komen uit. De kranten binnen net meer te houden en de orenmaas hing het Amerikaanse zender NBC aan de telefoon. Ze zeiden van, wij betalen je gewoon de oertocht naar Amerika toe. En willen we die waarzittemoor, willen we die in een coast-to-coast show, willen we die hebben in Amerika. En dan vertelt ze maar eventjes hoe het al hier is gegaan en hoe ze aan het schijfje beskamen en weet ik wel zo. Een talkshow die in heel Amerika uitstuurt. Ja, dat weer ongelooflijk. Dat ik denk van, ja, coast to coast. Ik hier een nauwelijks ooit van jet, wie stel je voorop? Coast to coast, onbegrijpelijk. De aandacht van de stunt met Like a Prayer wordt boetenproportioneel. En net volle letter krijgt Van Sijens de eerste 3 telefoontjes. Ja, wat voor soort mensen dit wie, dat weet ik net. Ja, die wie net mals, om het zo maar te zeggen. En dan in feite stopte mij. Want oorkomst tussen de zijsplankjes komt er waarom uit Amerika. Zijn advocaat adviseert hem alleen nog naar Amerika te gaan als er de tasseizing krijgt dat er heel het land weer uitkomen kan. Maar die tasseizing kan NBC net jan. En dus zucht Van Sijens af van de reis. De kwestie gaat uiteindelijk uit als een nachtkeers. Maar de grote vraag is nog altijd hoe het Van Sijens onder de cd kwam. Naar eigen zin kocht een klant van bij de put een album van Simply Red dat toevallig Like a Prayer inziet. Het verhaal gaat lijkt wel dat Van Sijens als platenbaas zijn eigen cd's perseliert in het Duitse Altdorf. En dat er ook de cd's van Madonna van de Europese merk maken waren. Wie er een persoon in die fabriek werd die cd's wien, had die ze van jou verwisselen? Dat is goed best. Wie kennen we eens. Je wilt het geheim net ontrafelen? Nee. Let er maar mooi zoals het is. Maar misschien had ik ze nog eens nodig. Maar je wil net vertellen hoe het nou precies in zijn werk gaat. Daar zie je de wierde cd's wierde, ja, klopt. Ja. Dat is alles wat je. Dat is alles precies, ja. De wierde cd's, ja. Want, mooi toch net? Prachtig. En dat ik nog van Madonna. Wilfred de Jong is nog altijd DJ bij de opvolger van Aquarius, de lokale omroep Mercurius. Hij vindt het wel spietig dat de naam vroeger is, want Aquarius, wie het toch de Madonna-kwestie, jarenlang een begrip in de radio Als ik in Hilversum kwam en ik zei ik ben van Aquarius, Leeuwarden, van Madonna zeiden ze dan. En dan gingen de deuren open hoor, dan werden we toch heel serieus genomen in één keer. Ten meer dat we later nog een paar wereldprimeurs hadden, wat minder belangrijk dan Madonna, maar toch voor Hilversum begrippen, de Tears for Fears waren we de eerste met in de wereld, Kate Bush waren we de eerste met in de wereld. Allemaal pronk in het verkeerd doosje en allemaal precies bij ons terechtkomen. Het was geweldig, het toeval kon niet mooier. En elke keer via Wobbe van Sijens? Ja, dat was het toeval, ja.